De voorstelling is een bewerking van 2 romans van Marcel Pagnol, waarbij dat hij eigenlijk misschien wel voor een van de eerste keren in zijn leven het heel duidelijk over hebzucht binnen een kleine gemeenschap wilde hebben. Marcel Pagnol schreef daarvoor eigenlijk veel romantische verhalen, schreef ook veel comedies. Dit is eigenlijk een roman die hij op latere leeftijd, hij was 67 jaar toen hij het schreef, vertelde. Een verhaal dat hij op 67-jarige leeftijd vertelde. En het is voor mij veel harder dan alle andere verhalen die hij vertelde tot dan toe. En voilà, samengevat is het eigenlijk in de eerste plaats een verhaal over een kleine gemeenschap en hoe zij het nieuwe dat van buitenaf komt, namelijk een stedeling die binnen hun kleine gemeenschap binnendringt, hoe dat ze die proberen buiten te houden en hoe dat ze uit eigen belang het kleine geluk van die man om zeep helpen. Dan is er iets. Als ik het bekijk vanuit een van de hoofdfiguren, Papet, die eigenlijk een mede-aanstichter is van het beknotten van het geluk van die stedeling die binnenkomt. Achteraf blijkt dus dat het om zijn eigen zoon gaat. En de spijt die daarmee gepaard gaat, dat is misschien voor mij wel het meest emotionele element in de voorstelling. Dus misschien geen moraal van het verhaal, maar toch een emotioneel moment in de voorstelling. Dat als je de liefde buitensluit, dat onherroepelijk eindigt in spijt op het einde van het leven. Merci, San Domenico, non di potager. Nee, pastoor. Ja. Er zijn mensen die misschien niet gewend zijn om naar het toneel te gaan, die in de eerste plaats geraakt zijn door het verhaal. En dan zijn er mensen die gewend zijn om naar het toneel te gaan, die in de eerste plaats geraakt zijn door de eenvoud waarmee wij op locatie spelen en voorstellingen maken. Dus ze hebben er allemaal iets aan, maar het is om verschillende redenen. Maar 4 uur na een toneelstuk zien, is dat net wat lang? We horen altijd dat het voorbij vliegt. Het is misschien een reden waarom mensen schrik hebben om te komen. Maar het is nooit een reden waarom dat mensen spijt hebben gehad om te komen achteraf. Dus het is misschien eerder een drempel om te komen. Maar eenmaal ze hier zijn, is er dankzij onze houten, doch comfortabele tribune met zitleuning en armen, zelfs armleuning, is het aangenaam vertoeven. Je zit buiten, wat veel, vind ik zelf, zeker zo aangenaam is als in een zwarte, donkere zaal zitten. En dan hebben we een pauze tussen de twee, maar niet alleen een post-pipi is, zoals wij noemen, maar ook waarbij dat we ook mensen iets te eten geven, omdat een lange voorstelling is, dus moeten we eerder beginnen als 8 uur. Dus vallen we op het etensuur, dus denken we dan zullen we de mensen ook maar eten geven. Wij zijn hier. Dat smaakt het best, Albert. Ik hoop dat er mensen van het platteland op onze tribune komen deze keer, want we hebben deze voorstelling vooral in steden gespeeld, weliswaar een stukjes groen aan de rand van steden. Dus tot nog toe werd de voorstelling altijd bekeken vanuit de inwijkeling en in wat voor een harde gemeenschap die wel niet terecht kwam. En ik ben nu zelf heel erg benieuwd, of ik hoop heel erg dat er mensen van het platteland op de tribune zitten, die het vanuit hun kleine gebied zich eerder identificeren met die kleine gemeenschap. En dan kijken naar de man van buitenaf. Maar het is in ieder geval door het feit dat het een lang verhaal is, een epos is. Het is een mooie, rijke taal. Het is weliswaar Vlaams, maar het is een heel begrijpelijke taal. Maar het is een hele rijke woordenschat. En alle figuren zijn schoon uitgewerkt door Pagnol. Dus er zijn heel veel aanknopingspunten om affiniteit mee te hebben. Je bent ook benieuwd naar de reacties van de mensen? Ja, ik ben hier, ik zeg het, ik ben heel benieuwd omdat ik hoop dat er mensen van het platteland op onze tribune zitten. En ik ben heel benieuwd hoe dat zij de voorstelling gaan bekijken. Omdat we, zoals ik net zei, gewend zijn om verstedelingen te spelen. Hoe wil je daarachter komen? Wel, dat is een van de redenen ook waarom dat wij mensen eten serveren en dat we achteraf de bar open houden en die we zelf open houden. Omdat het voor ons ook de momenten zijn waarop dat we te weten komen van de mensen wat ze ervan vinden.